is zoveel. Alleen maar een buis. Mama is even shit. Had mijn mond buis bij. Waar is er één? Nee, één. Ja, oh, nee. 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 Harry stil. Fab er vast eruit. Wow! Ik heb er net. Ja, applaus vanuit. Goeiemorgen, een naaie dag. Vlog. Zaken komt correct thuis van voetbalsqual. Hoe weer, jongen? Wil ik het weer de laatste keer? Ja, die de laatste keer, hè? Maar een vattingsbonnetje, zo sticker. Oh, bedankt voor je deelname. Oh, wat leuk, Zaak. Wat een mooie foto. Zullen we die op een kast hingen? Ja. En dan maar stoor even douchen, denk. En maar zo, wat had met je mooi makker? Zie je hing je twee grote zakken? Maar mij even dan de klissenkachel hier van mij. Zie je dat ze hier doen? Dat die vorige keer die kachel hier is. Ja, ik heb misschien wel even een beetje jeren. Het zit er zo wat heat bij die kachel. Want die stiert nou om, jongens. Het is zoveel. Alleen maar een buis. Mama is even shit. Had mijn mond buis bij. Ja, maar je kent het in ieder geval eraan nou. Lekker warm. Kom even in de douche. Ja, Zaken gaat even douchen. Je bent me zetten? Ja, ik zet de douche voor jongen. Ildo gaat op bed. En Jelke hier al heel lekker zelf. Want wat gaan we na het Sinterklaasfeest nou? Oh. Wat Ik ga is dit? vuurwerk voor jou. Lekker. Jongen. En ik die En hij is zo'n gourmet, hè? die hij iets van mij genomen. Oh, lekker sushi. Sushi. Oh, dat leeft even wel. Dus hier zit extra misschien. Alleen wie ga geen spaasels maken bij de achterkant voor de stokbal. Oh, nou maar wij zitten dan nog maar weer. Pasta op of zo. Wat, Oh, dat ken ik wel. Hij helpt, dit straks nog. Nee, we gaan misschien nog wel wat, schat. Komt goed. Van mij had me nog wel kroedenboeter had me nog wel. Ik heb curry nog wel. Maar wie wat ik wil onderbroeken. Ja. Ja, Zaken gaat in de douche, Ildo gaat op bed en vanmiddag het Ildo wekker wordt, gaan we dus het Sinterklaasfeest pakjes midden geven je horen. Via net te abonneren en te liken en ik neem je mute. Bij mij. Bye. Nou jongens, die liet ze druk te maken zit in de douche. Helemaal enthousiast. Ildo zou bedje kussen? Nee. Ja, denk het wel. Ja, lekkere malken nog even. Lekker hè? Ik roep me lekker op een bank. Breng hem samen malk of hij het even. Oh, dat vindt mij wel heel vol eigenlijk. Zo. Nog eentje pakken. Eentje, pak er maar hier uit. Eentje. Ja, maar je hoort nou... Waar is er één? Nee, één. Ja, oh, nee. Nee. Net één in elke hand. Eén weer waarom lezen. Eerder maar. Ja, dat is heel mooi. Wat vertikker. Wat is me hier, joh? Koekoek. Oh. Even een eentje aan. Maar is het eentje nog op, Pieter? Ik meen het, ja? Kom op. Nou, dan pak maar meer. Ja, jouw steen nog maar? Goed zo. Jongens. Ik ga de street doen. Van een beetje naar genoeg oor Zweeds. Heb je Want ik ging nog even bij de echte bakker geweest. En wat je moet even zien wat voor lekkers. Wat die alle hier heen. Dat moet even zien. Die. En die. Dus dat is wel heel heerlijk. En hier natuurlijk nog pepernoten en nog chocolaatje weer echt te bakken bij. Nou, van alles en nog wat. Dus dat zit je nog even mooi in doen. En dan je een heel leuk beetje voor mij. Ik vond het vroeger zelf ook altijd zo leuk. Echt, just echt naar uit. Dus, en oh ja, ik hier een speeltje, Helle. Het bleek nog wel een beetje van wat ouder bent geweest, dus ik had me een beetje aanpast met andere regels. Dus een keer waren ze mooi een speeltje te en als ze staan, dan hoorde ik het uit. Zoals is het binnen een mum van 10 het alle jaar voort. En iepen en drokte. Dus ik denk dat dit wel werking gaat. En als het net werkt, dan lezen we aan de kant. Maar we beginnen een speeltje dan dus. Het pakjesspel. Dat is eigenlijk wel een muntje. Nou jongens, Ildo is weer wekker. Wie wacht je op het grote moment? Hopelijk komt er al. Hè, want het gaat van alles mis in dat Pieterhoers, hè? Oh, dan krijg je een chocolademuntje. En waar had ze niet warme poeienmalker? Ik net. Ik wel. Het is Oh, wel koude poeienmalker, maar hè? Ja, dat is hard liever, want het is je fjes niet. Dat had je mijn houtkachel, hè? Later. De staf van Sinterklaas. De staf van Sinterklaas. Oh jongens, wat een baas. Hoeveel? Dan wil je moeilijk gewoon opeten. Maar net zo vol zijn die ding. Lekker. Dan wil je moeilijk. Harry stil. Kom. Fab er vast eruit. Kom dan. Hier. Wat doe je?
Sjen weer terug. Welk ruit weer er? Die... Nee, ik wacht het. Tik hier op nou? Denk ik. Die komt denk ik hier. Ik zie hier niks. Die moet hier komen. Nou, kom maar heen dan. Wat weer dat heel dan? Klappen erin op rietjes? Sjen. Zit er wat? Wow! Ik heb er net aan. Wow, cadeautjes. Pak maar zaken. Ze zijn zo'n onderding die zegt als ik het grootste cadeau zit. Zie je net zo? Nee, zit. Wow! Zit dan. Zullen je daar zitten? Wow! Dan was ze met het speeltje beginnen. Ja, we hier een speeltje. En ik had hem een beetje onpast. Maar dan moet hij de regels nog even weten, hè? En dan maken we ons de beurt een dobbelsteen gooien. En dan hebben we elk een piontje. Ik ben blauw. En ik hier dan even op het boek komen. Zaken weer zo, welk is het boek? Nee? Als we op het boek komen, dan maken we een versje jongen van Sinterklaas of een liedverhaaltje over Sinterklaas vertellen. Nou, naar en daarop komt. En op het cadeau of op de zak, laten we zien, een cadeautje of een zak. Dan was een cadeautje pakken. Oh, Hier, ja. die, dan En maak als, en als het speeltje helemaal dingen is, maar gewoon elke ronde. elke ronde pakken. Dan hebben we ook nog de Pietermoets. En dan was de Letitia. Pietermoets op de wand. Welke de Pietermoets? Die? Ja. Ja, en dan was de Pietermoets op de wand. Oké, maar dan hoeft verder niks. Nee. Nee. Hoeft geen koper altijd waan of een ratslag dan was of een salto. nee, toen was hem ophouden tot de volgende man. Oké. Nee, Dan hebben we ook nog de mijter. Dan was de meid erop van. Shit, dat is de mijter. Dan hebben we de mijter op Ben je dan onze. de baas? Nee. Dan hebben we nog de wattel. Dan was de huppelje als een knie. Ja, dan hebben we huppelen als een knie. Dan is er ook nog een dobbelsteen. Dan mag je het nanke gooien. Ja. En er is een beurt. Oerslaan en 12 stappen we hebben. En 2 staat met waarom. Snappen we het, jongens? Ja. Studeer even, Sjen. Maar eens even zien dat het klappert zijn. Oh, jongens, maar wat een cadeau. Even stiekem gluren, hè? Allemaal magisch. 2. 1, 2. Oké. Heel veel hoor. Nou, je lijkt me, man. Hier is je. Laatste. 2. 2. Heel dood roos. 1, 2. Hij terug. Mijter op, jongen. Is mee? Was dit op? Oh, dat is wel iets kapket, hè? Oh, ze heet is Sinterklaas. En doe maar. Fjouw. Nou, nou, dan mem. Zo dat is. Cadeautje pakken. Oeh, het eerste cadeau. Chips. Wel heel grut. Ja, maak je het maar hier. Oh, ja, wordt de titel aan? Oh, een grut warm kleed. Nou, je loopt Ik ben heel blij mee. Ik wil weer verder, jongens. Hier. Hij mag ook een cadeautje pakken. Oeh, ga ik mijn cadeautje pakken. Een speeltje van de hele familie. Hoe is het? Rara, wat ben ik? Oeh, was een versjes, jongen. Zie, ginds komt de stoomboot uit Spanje weerom. Hoe waaien de wimpels al heen en alweer. Ja, Applaus, jongen. een cadeautje. Oeh, was het een cadeautje pakken? Maak Dus ik pak de poeder wel even. Ja, Roker. Wat zit erop? even draaien. Heel wel. Oh, echt? Nou, dan komt dat mooi uit. Ik zei het dan nog, er zit een pop in. Echt weer? En er zit ook nog eens een pop in. Dan help eens even, want ze kent zelf nog net heel goed zien volgens mij. Hier nog een pop. Ik had hem dat je nou zijn. Oh, een zeemermin, hé. Demming. Zeemermin. Heel lang hier. En een mooie stut. Ja, Fjouwer. Ian. En wat? Oeh, dan mag ik huppelen, toch? Ja. Oh. Ik hoop net dat er weer die kraaien hier. Ik wel, ik hoop dat hij die krijgt. Vind ik wel leuk. Hallo. Cadeautje. Oh, met stikkingskat. Die is van mezelf zat te zien. Ho, levenskat. Pak even van bovenaf. Wat die? Oh ja. Die ging wie vroeger ook voor jou. Wat is dit? Ja, dan was probeer je te balanceren. Was dan aan elke kant een voet? Dat doe ik net. Springen. Nee, zo net. Nee. Krijg het zo. Zo. Ja, met maar een hand. Of je houdt mij maar beter. En een klemmen. Oh, mijn holle. Denk klemmen. Voort een klemmen, rondom die bal en dan springen. Was heel vaak oefenen. Cool, hè?
maait erop, hè? Zit er een stie op haar? Ja. Hij is. Hier. Veskes, jongen. Ja, dat ging net. Ja. Het zal Ginds komt de stoomboot uit Spanje Weer aan. Hij brengt ons Sint-Nicolaas. Ik zie hem al staan. Hoe huppelt zijn paardje het dek op en neer. Hoe waaien de wimpels al heen en alweer. Claire, zei het. Ben ik? Ja. Oké. Nou, geen idee. Hoe staat het mooi zo? Vindt u ze zang? Dat is geweldig leuk. Ja, laat dat jongens. Oh, die stil draait ik nog. Nou, dat ben je. Oh. Kijk heel mooi, jongen. Kijk zo mooi huid. Ja. Goh. Hij is heel dus. 1, 2, 3. Maar dank je hoor. Ken je uit dat ding of ken dat niet? Dat is mijn Oh, schat. Wil dat nog smikken? Met nog meer cadeautjes. Draaien. Van waar? Graag. Hildo. Hildo, Een zeg. cadeautje. Zullen we die Dat we die weer. Zaten we die hier hebben dan? Ik krijg nog niet meer. Zie je Shit, even ruilen. Shit. Nog een cadeautje. Zie je nog hier niet, maatje? Wat hebben we hier? Oh! Wat is het? Oh, ik is Poppy, ik is het hier kamer en zo. Hier dus. Dat is leuk. Leuk. Dat is misschien ook wat handiger van nou. Denkt hij het net? Van Zet er geloerd. geen geluid in? Oh, maak hem ook weer even uit. Ja, dat is wel leuk. Mami? Een heel lang cadeau dit hij. Hij filmt. Joder. Ja. En dit is echt net meer, maatje. Allemachtig. Ja, dit wordt en hij met huppelen als een knietje. Ik moet even naar de wc. Nee. Nou, huppel in het handen dan. Ja, applaus voor hij. Och, nou, maar kijk. Klip. Ja, klaar. Draaien. Hoe versjes, jongen, ja. Zoentjes gaande, hier is de poortjes. Trippel, trappel, trippel, trap. Het is de hiest van Sinterklaaske. Stippel, stappel, stippel, stap. Topke draagt op zijn gemak. Sinterklaaske oer het dak. Het hopke draagt op zijn gemak. Sinterklaaske oer het dak. Heel leuk Fries versje. Je bent voen, hè? Dan net wel jongens. Doe maar. Dan ben je met de handjes uit. Ja. Ja, kleer. Heel paraplu. Wat voor naam zit erop, Hilda? Vaar? Wat zit je? Draaien, draaien, draaien. Alle zaken. Oh, die woord wil ik nog zo graag. Shit. Gewoon boven. Maar toen zei je ze. Oh, was de shim? Sky. Paw Patrol. Doe ik straks in de sec. Oh, een box. Box. Oh, een muziekbox, mijn lucht. Met zwaar zelfs. Doe, doe. Ik heb die jongen maar de man. Dat was aansluiten, schat. Mijn oren wudden. Kom stout eruit in een hele minuut. Riet het binnen de tijd. Oh, dat is een spultje. Oh, wat een mooie stad door. Nou, Viewer. niet. Ja. Jongen. En deze. Nou, Sinterklaas, wat was het leuk feest, hé? Viewer. Zie je dat? Dit is voor die. Oh, hij. Shit, wat ik wil. Oh, je bent echt. Oh, dat... Oh, maar net smitten. Wat zit erop? Je bent echt een ding. Zit ik in een loft. oh, wat leuk, zaken. Echt zo, en die staan in een loftplas. Knetternieuw. Wat leuk. Zaken Nog een hier. paar cadeautjes, Heid. Oh, een gun. Vormen en kleuren. Oh, dat is wel leuk. We zijn van de weekend een beetje mee begonnen, hè? Die is leuk. En waarom het dit al hierop aan? Ja, dat zal ik wel bewijzen, denk ik. Chits! Haha, dat ben ik. Oh, dit vind ik zo leuk. Stef, stuntpiloot. Let dan maar even, zaken. Let dan maar even spelen. Hè, dat niks. We hadden geen haast. Alleen dat Zaken, doen. wacht je maar even. Peppa. Oh, Die heb je al. nee. Ja. Oh, Oh. krootang. Een t-shirt. Oh, shit. Ja. Shit. De grote groene griezel. Die is mooi. Dank je, Sinterklaas.
Hildo, pak doe de laatste er maar uit. Let maar even lezen zaken. Pak Hildo die eruit. Beetje naar vorm, ja. Moest u die pakken? Goed bij de zaken, naar je boormachine. Het is heel licht en Oh, dank u wel, leren. Hildo is pakken dan. Hilda, kom, laat je cadeautje pakken. Ja. Hilda. Nou, dat is meer voor zaken, net Heid. Ja, dit is Maar Heid moet het vaak doen. Misschien had het dacht van Wat is dat? een een ballenpomp fietspomp. en een ballenpomp. En een ballenpomp. Hilda, shit, lijkt nou een cadeautje. Oeh, nou. Wat zit daarop? Kom, mama. Wat is dit, hè? Jelke. Jelke. Waar je dat? Jelke. Waar is Jelke? Dessa. Oh, Deze. deze. Ah. Zit er nog meer in? Ja. Van woord. Hildo. Nou, zit allerlaatste cadeautjes voor Heid in de poeder. Zit hierin? Wat is dat nou? Hoi Poes, kom stuk een busje. Wat gezellig. Jelke, Jelke. Hi. Groetjes, malle Pietje. Yes, fopcadeau. Een fab cadeautje voor Heid. Zou dit dan lekker fab cadeautje wezen? Misschien voor, maar dit is hut. Oh, Nee. Nou, dit is mooi. Wat is het? Het is zwart. Ach! Wie zit erin? oh wat leuk. Oh, een autosleutel voor Heid. Waar ben dat? Hier nou. En? Nee, net chippen van de Net veer. Sibbe van de Veer. Wat is er? Attenten even aan. Oh, Oh, nou. Ik kom er hoor. Ik heb al die viewer gekregen. Ja, doe maar. Komt dan met Chip en Joen dat ik even bij me om een viewer te steken? Oké, doei. Allemachtig jongens net. Wat een cadeaus man. Wat hebben jullie cadeaus? Ik wil die mij. Best. Er zit Geef je me lekker bordje. kogels bij. dan rom je weer een Dan doe je wit op en dan zet hij het aan het gourmetstelkleed, denk ik. Ja. Geef aan ze lekker gourmetten. Hé jongens, nou, de ben ik een lekker bordje. Het is altijd heel leuk, maar het is ook altijd wel heel druk, hè? Vind je hem net? Maar het was superleuk even met dat speeltje, hè? Dat weer wel leuk. We hebben wel eerder gedaan met bordje, maar deze? Nee? Maar deze. Nee. Paw Patrol? Zullen we die verdiepen, maatje? Doen we dat. Waar? Nou, wat hebben we alweer? Dit er. Geweerkens hier Oh, staan. wacht even. Dit er. Wat nou? Hoe heet je fab cadeautje? Een fopcadeautje wat er nog in. Ja, fab cadeautje. Deze? Ja, een box. Die moet ik eigenlijk al lezen. Oh, sorry. Wat hebben we hier? Van mij. Krultuin. Wie ben ik? Ilde haar mooie pop. Dit is een mooi jongenkind. Jelke, groetjes, malle Pietje. Oh, malle Pietje toch. Deze? Ja. Oh, wat leuk. Oh, en Paw Patrol? patrol. Daar gaan we, hè? En de basketbal. Oh, goeie. De basketbal. En een pomp. Oppomp, ja. Kijk hem oppompen. Hey, zullen we nou oppompen? Waarom je eerst nog even? Ja, maar shit, was je een bende. Wat klein mij. Nou jongens, wij gaan echt een schitterende pakjes met je hoorn. De ben je lekker bordje. Wij zullen straks nog even gourmetten. Het is altijd echt iets om naar u te zien. En het wie weer prachtig en we gaan lekker van genieten. Ik zou zeggen, voest een nou leuke vlog. Abonneer je, zet een blauwtonk omheen en via het net de chillen te downloaden. Van mijn tablet als telefoon. Online chitvlog. Hoi hoi!